Heb je dit gezien? Smitsburg op de Superbowl. Tijd voor een, ja, nou ja, hè? Met de piratenklappen. Nee, joh. Ik ben een keuze, ja. Nee, dat tellen. Oh, dat tellen, joh. Nee, nog. Hakken, en het waaien zetten. Toen zijn die leraars mee door Kazakh leren. Wat machtig, hè?